Het nieuwe provinciebestuur vindt cultureel erfgoed heel belangrijk. En dat is goed nieuws voor Rijksmonumenten. Over 100 jaar moet die molen er nog staan. En er is gewoon geld voor nodig om dat in stand te houden. En verder in deze Zeeland nu. Honderden dode vissen bij Schoren. En asielzoekers lossen personeelstekort op. Goedenavond. Meer aandacht voor cultureel erfgoed. Dat is het doel van het nieuwe provinciebestuur. Rijksmonumenten profiteren daarvan. En daar is onder andere molenaar Adrie Bal van de molen in Nieuwerkerk heel blij mee. Hij is in 1844 gebouwd en dat hoort bij een dorp. En over 100 jaar moet die molen er nog staan. En er is gewoon geld voor nodig om dat in stand te houden. En dat kan dankzij die subsidie? En mede door die subsidie kan dat, ja. 6 Zeeuwse Rijksmonumenten krijgen in totaal 1,7 miljoen euro van de provincie. En met de komst van een nieuw rechtscollege is de portefeuille cultuur gesplitst in cultuur en cultureel erfgoed. En daardoor is er meer nadruk komen te liggen op dit soort objecten. Naast de molen hier in Nieuwerkerk krijgen ook deze molens in Zierikzee en Zonnemerre subsidie. Maar daar blijft het niet bij. Het Van Dam-orgel van de hervormde gemeente in Tholen. Eveneens een monument. Ook dat krijgt geld voor restauratie. Net als boerderij De Plantage op het eiland. De bedoeling is dat deze weer bewoonbaar wordt gemaakt. En dan is er nog dit pand in Middelburg. Het voormalige Sint-Sebastiaansdoelen is het 6e en laatste rijksmonument dat subsidie krijgt. Het gebouw bestaat al sinds de 16e eeuw en verkeert bouwkundig in zeer slechte staat. In totaal hebben 18 projecten zich aangemeld voor de subsidie. En deze 6 zijn dus uitgekozen. Terug bij molenaar Adrie Bal, die laat zien waar de subsidie voor gebruikt gaat worden. Nou, dan komen we hier in de kap van de molen. Waar dus de bovenas en het bovenwiel zitten. Dit is gewoon, kijk, met mijn hand kan ik gewoon hout weghalen. Maar dat is niet het enige wat er aan de molen in Nieuwerkerk moet gebeuren. Kijk maar wat je hier ziet. Ja, kijk, dat is helemaal verrot. Hier is al eens iemand doorheen gezakt. Die wil erin klimmen en dat knapt er gewoon af. En die kluft er helemaal door. Dit vangbord is ook heel slecht geworden. Ik heb die windborden met schroeven vast moeten zetten. Want anders heb je kans dat ze eruit vliegen met het draaien. Dat zou nog gevaarlijk kunnen worden. En dit is dan gewoon de stalen roede die er al iets van 47 jaar in zit. En daar heb ik eigenlijk de meeste zorgen om. Dat toch door oxidatie, door roest, heel dun geworden is plaatselijk. Dus zal een nieuwe roede worden. En dan het hekwerk, hè. Dat is ook vrij slecht geworden allemaal. De subsidie van de provincie is slechts een deel van het renovatiebudget dat de Rijksmonumenten krijgen. Het andere kleinere deel komt van het Rijk. Hier hebben ze mazzel. De projecten die het niet zijn geworden, die zullen moeten wachten tot volgend jaar. Dan kunnen ze opnieuw een aanvraag indienen, hopen dat ze op tijd zijn en dat ze aan alle eisen voldoen. Vissers maken zich zorgen over hun viswater vlakbij het gemaal van Schoren. Sinds gisteravond is het water zwart. Vandaag probeerden ze te redden wat er te redden valt. Zo ligt het water er nu bij. Het is helemaal zwart. En dit is het resultaat. Gitzwart, het lijkt wel afgewerkte olie. Als je 2 centimeter water in een witte emmer doet, kan je de bodem niet zien. Nou, dat is toch ongelooflijk. Ab Brouwer, Piet Sijvat en Ruben van Maren hebben vandaag bakken vol vis uit het water gehaald om verderop in gezonder water weer verder te kunnen laten zwemmen. Ze zwemmen ook gewoon boven water met een kopdieppaling. Omdat ze zo zwaar hebben in dat water. Ze zijn echt in paniek? Ze zijn in paniek, ze zwemmen de kant erop, ze weten niet waar naartoe. En alles gaat kapot in zo'n plas. En over een paar kilometer lengte is dat, hè. Dus het is een enorm milieudelict. Voor deze karper kwam de hulp te laat. Deze kon nog net gered worden. Als grote vissen hebben ze er eerder last van als er iets mis is in het water. De visliefhebbers vermoeden dat de vervuiling van het verderop gelegen industrieterrein komt. Het waterschap is nog aan het uitzoeken wat er mogelijk aan de hand kan zijn. Het dagelijks provinciebestuur blijft bij de 1,7 miljard die nodig is van het Rijk voor de stikstofplannen. Gisteren zei demissionair minister Van der Wal dat provincies te veel geld vragen en dat dat er niet is.
Maar Zeeland zegt dat het bedrag voor hier wel realistisch is en suggereert om ook uit andere potjes geld te halen, omdat bij de plannen meerdere sectoren betrokken zijn. De perenoogst is goed dit jaar. Veel peren betekent meestal dat fruittelers er niet veel voor krijgen. Maar Italië heeft een slechte perenoogst door slecht weer. En daarom wordt een goede opbrengst verwacht. In Italië hebben ze ruim 300.000 ton minder peren. Ja, en wij hebben 100.000 ton meer, verwachten we in Nederland en België. Dus het moet gewoon voor betere prijzen kunnen. Dat zou terecht zijn. Toch zag het er ook in Zeeland tot een paar maanden geleden niet rooskleurig uit door de droogte. Gelukkig is het vanaf half juli gaan regenen en zijn de peren enorm gegroeid. Dus er hangt een mooie oogst. Er is verschrikkelijk hard aan gewerkt. Er is verschrikkelijk veel gedund om de klantjes en de krommen en alles eraf te krijgen. Er zitten vele uren in, maar er hangt nu een mooie oogst. De komende 4 weken blijft het spannend, want een flinke hagelbui kan funest zijn voor de oogst. Maar als deze peren gewoon kunnen worden geplukt, zijn de telers tevreden. Bergers hebben het zeiljacht dat zaterdag zonk in de buurt van Neeltje Jans weer boven water gehaald. Een Rotterdams bergingsbedrijf deed dat. Het jacht was dit weekend in brand gevlogen en verdween daarna onder water. De 2 mensen aan boord raakten licht gewond omdat ze rook hadden ingeademd. Wat er nu met het zeiljacht gaat gebeuren is onduidelijk. Er lijkt geen eind aan te komen. Vandaag werd er opnieuw geploft op de middensluis in Terneuzen. De oude sluis maakt plaats voor een nieuwe. En nu moest er voor het eerst ook gewapend beton worden opgeblazen. We zijn vandaag begonnen aan het nieuwe buitenhoofd. Dat is dat buitenhoofd dat in de jaren 80 gebouwd is. En dat bestaat uit gewapend beton. En dat is ander materiaal dan we tot nog toe geploft hebben, want dat was allemaal metselwerk. Omdat het nu om ander, harder materiaal gaat, worden de ploffen verdeeld over 4 dagen. We zitten te zoeken tussen de balans tussen, we willen het materiaal kraken, wat gesloopt moet worden, en we willen de omgeving geen hinder veroorzaken. Dus daartussen zit de balans en wat er daaruit komt is dat we het in kleine stapjes moeten doen. De ploffen vandaag waren goed te zien en ook hoorbaar. Of ze binnen de normen zijn gebleven is nog niet bekend. Attractiepark Neeltje Jans, de crisisnoodopvang in Zierikzee en de gemeente Schouwen-Duiveland hebben de handen ineengeslagen. Samen willen ze het personeelstekort in de gemeente tegengaan. Dat doen ze met nieuw personeel, asielzoekers uit de noodopvang. Ja, we hebben 6 mensen die daar verblijven aan het werk kunnen krijgen. En dat is heel fijn voor die mensen zelf in de eerste plaats, want we zijn allemaal sociale wezens. En we hebben er niks aan als we de hele dag aan het niks doen zijn en in dit geval een schoolplein moeten hangen om te wachten tot de dag voorbij is. En het is tegelijkertijd ook heel mooi voor onze arbeidsmarkt, want we hebben daarmee kunnen voorzien in werk wat dringend nodig is. Een van de asielzoekers die aan de slag is gegaan bij Neeltje Jans is de 23-jarige Ibrahim uit Syrië. Ibrahim is blij dat hij een werkvergunning heeft gekregen en doet al van alles bij Neeltje Jans. Sometimes sandwich and burger, clean sometimes. Yeah. Do you like it working here? Vind je het leuk? Yeah, of course. Je ziet ze gewoon genieten. En elke keer als je ze dan ophaalt, staan ze helemaal enthousiast klaar om mee te gaan. En ja, dat is heel leuk om te zien. Voor Ibrahim is het werken bij Neeltje Jans vooral goed voor zijn inburgering. Elke dag oefent hij met Nederlands en Engels. I speak Arabic, but now I'm learning for English and Netherlands little, yeah. And what can you say? In Netherlands, hoi, hoe gaat het? Goedemorgen, ja, like this. Wat zijn de voor- en nadelen voor jullie om als organisatie deze mensen aan te nemen? Nou, het voordeel is natuurlijk dat we gelijk een stukje kunnen inlossen van het personeelsgebrek. En ja, de nadelen natuurlijk zijn er altijd. Misschien is het de taalbarrière, want dat is natuurlijk best een dingetje. Hè? Dat ze natuurlijk geen Nederlands spreken. Maar die wegen niet op tegen de voordelen, denk ik. Het kostte Neeltje Jans en de gemeente 1,5 week om een werkvergunning voor de 6 asielzoekers te krijgen. Normaal gesproken gaat dat niet zo makkelijk. Zo'n aanvraag duurt namelijk zo'n 8 weken. En deze aanvraag wordt dan gedaan bij het UWV, die op haar beurt de aanvraag dan weer doet bij het COA en de naturalisatiedienst IND. Het kan ook niet zomaar in elke branche. Men kijkt eerst van, is er ook echt wel een krapte in die branche op de arbeidsmarkt. Waardoor het ook te verkopen is, zal ik maar zo zeggen, om mensen daar te werk te stellen. De asielaanvraag die loopt gewoon eigenlijk onafhankelijk daarop door. Dus het kan zijn dat men uiteindelijk toch afgewezen wordt, maar dan heeft men in ieder geval in de tussentijd zinvol werk gehad en een mooie dagbesteding.
De gemeente probeert ook in andere branches werk te vinden voor asielzoekers. Zou u het aanraden, ook bijvoorbeeld aan andere gemeenten? We hebben laten zien hier op Schouwen-Duiveland samen met een werkgever, Neeltje Jans, dat het kan. Dus ik zou alle gemeenten aanraden met die mensen hebben die daar zitten en die zich ook, om zo te zeggen, doodvervelen, om het ook vooral te proberen. Een afwisseling van zon en wolken vandaag. Lokaal viel nog een buitje, maar dat was niets vergeleken met gisteren. Het werd een graad of 18, 19. Ja, en geniet er nog maar van dat zonnetje vanavond. Want die zien we morgen waarschijnlijk amper. Dan gaat het weer regenen, vooral in de ochtend. In de haven van Antwerpen is een walvis aangespoeld. Een dode. Om wat voor walvis het gaat, wordt nog onderzocht. In de app en op de websites omroepzeeland.nl meer hierover. En daarmee besluiten we deze Zeeland nu. Een hele fijne avond.